regelmatigheid vandaag? Tenminste, geen gemotoriseerd? Zover ze niet gebeurd wel, ja. En je moet zeggen, ik weet niet of komkommertijd is volgens mij geleden de Olympische Spelen. Want ik heb ongeveer overal wel gaan maken zeggen vandaag. Dus wat dat betreft, ja, gewoon op zich leuk, maar we waren natuurlijk leuk geweest om ik goed doorgegaan uiteraard. Is de optocht nu eigenlijk terug in de puurste vorm? Eigenlijk wel, en dat moet in ieder geval leuk blij zien, met name we maar zo, want we hebben de wies gewoon een optocht, wat ze de kinderen bedenken. Dat denk ik, ja. Zo zeg ik genieten van, we gaan ondertussen even weer loeren naar de zaterdag niet. Dank je. Ik ga lopen, hè. Ik heb daar werken weer in, kiekende. Ja, even loeren wat er eigenlijk gebeurt. Het is ook voor ons een verrassing. Van tevoren maken we natuurlijk een draaibeugje van wat er allemaal langs de kin gaat komen. En ja, dat draaibeugje, dat werkt dus niet meer. Maar het maakt het er niet minder leuk. Dus van Varenstad.